Met schepen vandaag zijn we hier aan de waterspoorbaan. Een heel nieuw project dat over is gekomen van Wondegem en die aan de waterspoorbaan is. Ja, klopt. Met deze box, de collectie van de Gentenaar, willen we eigenlijk op een nieuwe manier aan buurtwerk gaan doen. Buurt na buurt strijken we neer met deze box, waarin we niet alleen het erfgoed van de stad tonen, de collectie van de Gentenaar ook wel tonen, maar waar we de mensen ook uitnodigen om zelf stukken ook toe te voegen aan die collectie, om zelf ook verhalen over een bepaalde buurt ook in te zenden en op die manier aan iedereen te laten weten. Hoe lang gaat die box hier blijven staan? De box blijft hier staan tot midden november. Dat is lang genoeg om inderdaad al die verhalen uit deze buurt te kunnen ophalen. En om mensen ook kennis te laten maken met de mooie verhalen hier uit de watersportbaanbuurt. Wordt erop verder gedaan? Gaat dat naar andere gemeenten of naar andere buurten? Ja, de bedoeling is inderdaad om die collectie van de Gentenaar ook nog verder uit te breiden. En ook nog verder te laten rondreizen. Zo niet exact bepaald wat, wanneer, waar. Maar het is wel een heel mooi project. Er is heel veel middelen ook geïnvesteerd in deze box. In deze digitale box. Dus in die zin gaan we dat toch wel goed gebruiken. U zegt een openingsfeest met een nieuw project. Wat houden we het eigenlijk volledig in? De collectie van de Gentenaar is een project waar we eigenlijk het culturele erfgoed van Gent willen digitaliseren. Zowel het digitale erfgoed van de musea, maar ook van de burger. En we willen daarmee op zoek gaan van hoe kunnen we daarmee verbinding gaan maken tussen mensen, tussen burgers, tussen Gentenaars. Dus we gaan niet zozeer activiteiten gaan organiseren in de musea, maar voornamelijk in de buurten zelf. Zoals hier in de watersportbaan, waar we met dat culturele erfgoed echt willen tonen van wat leeft hier eigenlijk. Dus je gaat bij de gewone burger, bij de gewone straten of wijken, gaan jullie dat tentoonstellen? Het is eigenlijk een soort van digitale tentoonstelling. Dus hier in de Cogentbox zit eigenlijk de volledige collectie van de Gentenaar vervat. Maar er staat hier geen enkel fysiek object. Alles is gedigitaliseerd. Dus het is aan de hand van schermen dat we mensen echt verhalen kunnen tonen. Maar dat ze ook kunnen grasduinen in die collectie.